Het kerstprogramma gaat in maar liefst 5 steden. En het bevat werken van een Engelse componist, een Noorse componist en een Rus. Want de kerstgedachte is volledig internationaal. Vaughan Williams, dat is eigenlijk na de romantiek, maar heel toegankelijk. En Grieg en Tchaikovsky, de Noor en de Rus, die goed bevriend waren trouwens. En u hoort van Tchaikovsky een vrij onbekende symfonie, de eerste, met de bijnaam Winterdromen. En het is een van de fijnste dingen, vind ik zelf, om in het koude seizoen naar de concertzaal te gaan, die genoegelijk is, en je heerlijke romantische muziek te laten voorspelen. Dus kom allemaal luisteren.